Want to get your stick? Stick. Hey. Smoker werkt goed, hè? Early morning sessions. Early morning sessions. We doen... Oh, dit is echt lekker. Oh my god. Oké, jongens, kom maar! Wauw. Echt. Dat is echt perfect, hoor. Ja man, deze is echt. Wauw. Oh, dit is echt zacht vlees, man. Jezus. Wil je een stukje bal? Nee, dat Jawel, geef een bal. is bal. Nee, die wou... Ja, jij wou het. Oh, ik wil je bal? Niet je wel.